Welkom bij Simmer in Friesland. Op deze vreed zijn wij in de gemeente Zuidwest-Friesland, waarin we op bezoek gaan in het tweelingdorp Lollum-Waaksens. Het binnen dus twee aparte dorpen. Er zit nou een paar 100 meter tussen, maar op zijn dias joert lieten ze zien dat het echt een eenheid is. Lollum-Waaksens dus joert in Simmer in Friesland. Zelfs hier in Lollum hebben ze alle jaar mooie en bijzondere hoezen. Maar er is toch echt één die ter boppen uitsteekt. Heel apart hoes. En daar mag je aansneven zien. Ik hoop het dat mijn dingen dat wennen. Want mijn jongens dat tasten natuurlijk. Hè? Dat weet je nooit. Daar leidt Lollum. Daar leidt Waaksens. Waar maar we nou als eerst in? Ik had me betocht, we moeten maar een muntje opsmieten. Om te zien waar we het eerst in gaan. Want dat is het eerlijkst. Nou, doe dat maar. Of je krijgt geen spul, hoe waard als eerst, waar we eerst in gaan? Nee, net ja, dat is maar nee. Nee, hè. Dan smieten we een muntje op. Best genoeg. Wat wil jou? Kop. Kop. Ja. Dan krijg je jouw munt. Het wordt kop. Best genoeg, dan gaan wij. Wij gaan naar Lollum. Ja, doen we. En dan komen we daarna bij jou. Het was vroeger. Vroeger ziet je nog brechtjes. Er is nou niet meer van waarom te zien. Nee, er is niks meer van waarom te zien. Nou, dit is een monument, dat is een verzetsmonument. Dat het Lollum onderbeen kregen door de inwoners van Amsterdam voor alle hulp die ze toen in de oorlog doen hebben. Amsterdam? Ja. Lollum, hoe zit die link? Die link is in Amsterdam, daar wie het Betere Nood op een gegeven moment in 1940. En dat is de predikanten, de pastoors, die ben je toen op een gegeven moment naar Lollum te komen. En die hebben gezegd van ja, jongens, het is zo'n betere noodzaak. Kun je me mooi helpen? En toen hebben ze natuurlijk hier gezegd, ja, dat doen we. Want dat is Lollum. Ja, precies. Machinaal helpen. Ja. Wat erop aankomt, dan ben we er weg. Is dat nou nog zo? Ja, dat is nou nog zo. Vooral als het in Noorden mooi maken, ja, dan merk je het gewoon. Ja, hier in Lollum ben op een gegeven moment 40 evacuees geweest. 40 tot 50. En toen in 1940 hebben we dit dus gekregen. Als bedank. En nou, hier stiet ik een hele mooie tekst op. Je mag het wel goed zien. Ja, zie, het is van kalkstien. Dus het wordt op een gegeven moment al een beetje... Maar het stiet op van hand tot hand voor stad en land. Dit is een belangrijk plaatje, want elke keer houden wij hier de derde bedenking. Mooi Lollum en Waaksens. Een mooi plak in Mooi Lollum. plaat, ja. Voor een Lietse dorp is een verenigingsleven vanzelfs ook altijd belangrijk. Hoe zit dat hier in Lollum? Ja, dat is hier heel goed. De vereniging die hier binnen, nou, die ben actief. Eigenlijk is het toch best wel bijzonder dat je in Sanlietsdorp met maar 300 inwoners deze vereniging en nog wel meer verenigingen hebben, of net? Ja, dat is ik zo. En dus juist hier wel de kracht van het dorp, dat is hier. Want wat hier al is, dat is gerealiseerd al je door de vereniging. En daar zijn al je vrijwilligers, ik ben bij betrokken. Dit gebouw? Ja, dit gebouw. Dit gebouw is een groot gebouw, zeg maar 2 verenigingen hebben hier plezier van. Oké. De ene kant is dus de IS-vereniging, is ik heel actief. En aan deze kant hebben we dan de keertsvereniging. En daar het die het materiaal in. En zo wordt beide kanten weer goed gebruikt. Gerry, dank u wel dat jou uw Lollum laten hebben. Ja. Eerst stekken we de grenshoers, zorgen we even in Waaksens. Maar je hebt hier ook een eigen gerucht, toch, in Lollum? Ja, dat klopt. Dat is Lollumerstip. Ja. En dat wordt nog altijd maken. En wij mochten van de morgen even zien hoe dat gaat. Ik ga een Lollumerstip maken.
En dat is een sjerpsaus wat het meest eten wordt bij pastro. En pastro, dat is een soort dikke pap van volle boerenmalken met boekwijdgrutten. En vroeger maken men dat wel gauw dus als de vrouwen lieten min tijd in voor eten sieren, tijdens de tijd van het hemel in of zo. En dan begint ze een stevig meal in een kwarte tijd op tafel staan. En dan kon je de eerste periode er weer even goed zien aan. Nou, we beginnen met een stukje boter eraan. Dan doen we de bloem erbij. Het moet even geer worden. En daarna meng ik het met malken. Het is een mooie saus. En aan het eind van het besluit komt er dan nog sjer bij. We scheppen er eerst de pastro op. Dan maken we er een kooltje in. Daar komt de sjerpsaus in. Maar wat spekjes. Dit is dan de pastro met de lollemestip. Jorritsma, we zijn in Waaksens, kijk wat verderop. Op een centraal plak in het dorp nevens mij. Want wat hebben we hier in Waaksens? Waarom zitten we hier? Nou, wij hebben hier geen verenigingsgebouw of iets dergelijks. We hebben wel een buurtvereniging. Nou, die organiseert altijd het nodige en dan is dit het plekje waar het er makkelijk in. Vanaf wanneer is het dan dat Waaksens en Lollum, dat die connectie er is? Waaksens jaren oorspronkelijk helemaal net bij Lollum, het bij Kubaat. We zitten in dezelfde gemeente. Die dik, de Lollum, weer er net. Ja, die al heeft verrusteerd uiteraard. Dus je zit in die gemeente bij elkaar. En pas mij toen Lollum, toen er een dik weer. En Lollum, met de verhoringen toen reformeerd waren. Toen ben wij, Lollum en Waaksens bijeengekomen. En wat voor tijd hebben we het dan? Nou, 1880, daar een print. En in het begin zou het misschien wel wat strubbelingen rond hebben, maar op een gegeven moment is alles goed gekomen. En we hebben dus een werk-app, dat je contact met hebben. We hebben een klantje dat regelmatig even langskomt. Het is wel een AFJ, maar goed, toch. Nou, en dan lief en leed uiteraard. Als er wat gebeurt, wordt er aandacht aan geschonken. En nou, maar de coronaboel dat ze wat dingen hebben. Maar de cristijd, dan door de verouderen wat van boppersante hier. Nou, daarvoor hebben we uiteraard Sinterklaas gehad, voor de jeugd het nodige. Dus op die manier leeft het mooi, meen we. En het koffie drinken, meen we. Dat is echt een hele goede zaak. En dan heb je verbinding, meen we. Je kent elkaar al hier. Eens is Waaksens, want het is maar een heel iets dwarpje van 80 inwoners. Ja. Is het wel heel actief dus? Ja. Nou ja, het is gewoon, het is een rondje oors die aan de orde denkt door je lol op te jaren. Het dwarpjes en biljetten en gaan samen terug. En wat nog heel praktisch is, nou in één gemeente binnen. Oors dan zit je altijd maar verschillende dingen in verschillende gemeenten. Jorritsma, dank u wel voor de verhalen over Waaksens. Aasen stekken wij de grens weer even zo, want we mij voor zelfs weer even ergens binnen zijn. Maar dat doen we dan weer in Lollum. Mevrouw Kooistra van der Sluis, we staan van jouw huis. Ja. Het valt wel op, want het is wat een aparte farm. Hoe zit dat, kijkt? Nou, mijn man die hier de intentie om eens wat oorzaken te bouwen. Hij zag een filmpje van Bedouinen en die zetten dan een tent op, met een stok in het midden en nou, dan voelde dat er zo omheen. Nou, dat vond hij interessant. Dus toen had hij dit betracht. Daar is het eigenlijk op gebaseerd, van vroeger. Nou ja. Jouw man wie architect? Nee, mijn man weer gewoon interieurbouwer. En is het voor jou ook nog speciaal dat jouw man, die het intussen verstaan is, die het makken heeft, dat jou er nog zo mooi in je kennen? Ja, zeker. Ik hoop dat mijn dingen dat wennen. Want mijn jongens dat tasten natuurlijk, hè. Dat weet je nooit. Want daar zit ik naar mij. Nou ja, je maakt wel zonblouwen natuurlijk, hè. Maar we even binnen, ja? Ja. Nou, zeg, je bent voorzichtig, want er zijn al je uitstapjes. Ja, het is net vlak. Nee, en als je dat niet wend bent, dan stap je de bedel en dat val je soms. Ja, dat maken we net. Heb je er bewust voor kiezen om het van verschillende hichten te maken? Ja, mijn man houdt van niveaus, ja. Verschillende niveaus, ja. Ja. Ik maak er wel een beetje zoals. Daar hou ik wel van. Dus
Wat dat betreft pasten wij goed. Dus Ja. Ja. Jou lip je hier, jou gaat alles hier ja, beneden. ik ga alles beneden. Ik eet en drink beneden en ik sliep ik beneden. Want ik ben 1 keer gevallen en nu mocht ik van de jongens net meer omheen. Dus. Maar ik kom nog wel boven, maar dus net om te wennen. Wat vind je nou een mooi plakje hier in dit huis? Alles wel. Krijg een jas, hè? Die jonge Loeke. En die past goed, die Die jas. past heel prima. Mevrouw Kooistra, dank u wel dat we even binnen zijn mochten en dat we het verhaal jaren mochten van dit bijzondere huis. En een hele noffelijke dag verder. Ontjen, Oké. Waaksens, Simmer in Friesland. En ook hier in Lollum is het Simmer in Friesland. Manje, die het collega Arjen de Boer naar in Montjesiel. Maar wij sluiten deze week al hier in Lollum. Maar Simmer in Friesland.